Hallo kijkers van Games 93 en welkom volgens mij bij aflevering 11 van GTA San Andreas. Vandaag gaan we een missie van Sweet doen. Ik kom net uit dit huis. Ik heb net opgeslagen. Ik sta dit spel net. En ik dacht van, we gaan naar Sweet. Anders moet ik echt helemaal naar de andere kant van Los Santos toe. Om OG Loke even te zien. Hij wil nu wel met me praten. Omdat het nacht is en hij wil alleen maar in de nacht of zoiets. Maar ja, ik ga niet het hele stuk rijden. We gaan gewoon een missie van Sweet doen. I'm tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see. It just ain't right you seeing some cello motherfucker. Oh, what? A no-good, narrow-minded, hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, Sweet. Senseless killing, right? But a boyfriend from the south side, wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, girl. His name ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez then. Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. Well, I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm just trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. Go to Grace in Willow Field. Okay. Dan gaan we naar Willow Field, hè? Wat is dat? The ghetto. Oh, yeah. The ghetto. Bam, bam, Willowfield. Nou ja, de vorige keer hebben we. Ik geef even een samenvatting van de vorige keer hoor. De vorige keer, als je nog niet zal. Als je het niet hebt gezien of zo. Ik weet niet waarom. Maar stel je voor, je hebt het niet gezien of je bent net nieuw. De vorige keer hebben we. Allemaal dozen met wapens volgens mij. Ik weet niet wat erin zat. Gewoon dozen van het leger gestolen. Ja. En dat was het. En dat was een beetje veel legersoldaatjes en zo. Maar nu gaan we hier naartoe. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back. So here, this should do the trick. Custom Springs should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the SAs. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. Okay. Back up to Lowrider into the mod garage. Okay, dan gaan we hem lekker modden. Loco Loco. Ja, ik heb niet zoveel geld. 500 hele euro, alloy. Wat moet ik erop gooien? Ja, ik vind het heel leuk allemaal. Nitro. Jongens, heel leuk. Want dat is iets te veel geld. Dat kost mij iets te veel geld als ik hem ga modden. Ik heb nog maar 1715 euro. En één ding kost me al mooi 1000 euro. Of 500 voor één kleurtje aanbrengen. Huh? Ga je wel? Oeh ja. De car bounce. Press cap lock to lock the car hydraulics in place. Hoeft niet hè. Hoeft niet per se. Ga toch die hydraulics niet zoveel gebruiken. Ik denk dat ik alleen voor deze missie die hydraulics moet gebruiken. En dan gaan we dat gewoon even mooi doen. Maar verder ben ik niet zo weg van hydraulics. Ja, ik weet wat het is. Ik vind het alleen altijd een beetje gevaarlijk. Want die hydraulics, die doen.
Die doen de auto wel eens omslaan. Oh, politie achter me aan. Having trouble finding a place to park? Notice the lines are getting longer at the food store. Nu moet ik toch nog betalen voor de PS Spray. Ja, gewoon Los Santos. We zijn in Los Santos, dus even gewoon een mooie Los Santos radio. Nou, kom op. Dat kost me 100 euro. Nou, is goedkoper dan GTA 3. Dat kost namelijk 1000 euro. Dan vind ik 100 euro nog wel goedkoop. Kom op, politie kwijt. Kom op. Je kan het wel. Goed zo. Nou, dan is hier de missie. Daar gaan we dan, hè. Hoeveel ga ik inzetten? 500 euro. €500 zet ik voor jou in. Lekker in het midden. €500 dus. Is goed. Wat gaan we doen? Gaan we dansen met deze auto? Bam. Too early. Ik moet wachten tot hij in het midden staat. Keep going. Go. Bam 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 b
2, 3, 4. Naar links. Nu naar rechts. Links. Rechts. Beneden. Boven. Beneden. Boven. Beneden. Beneden. Boven. Boven. Links. Links. Rechts. Rechts. Links. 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 Rechts. Rechts. Schuin naar boven, schuin naar boven, schuin naar boven, schuin naar boven, links, rechts, links, rechts, links, rechts, beneden, beneden, schuin, beneden, boven, beneden, beneden, boven, links, rechts, links, rechts. Beneden, rechts, beneden, boven, links, rechts, links, rechts, boven, beneden, links, boven. I seem worse, but you did all right. Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, Holmes. Well, you just shook that whatever's hand. Come here, baby girl. Hey, get your dirty hands off my sister. What is wrong with Holmes, you? Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabrón. So chill the fuck out. I treat her good. Look, baby, don't start no shit. Don't make it Orale, worse. Vato. Okay? Who's this pendejo? What? Dickhead, this dickhead is my brother. Easy, Holmes. He ain't from nowhere. He's cool. Well, I say he ain't cool, Holmes. I say he thinks he's gangster, man. And I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool. Nah, you fuck off. I'm talking to my sister. Carl! Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me. Órale, pendejo. You lucky. That's right. You lucky, sister spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Carl, what the hell are you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, Holmes. I love your sister.
I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendall, she's happy with me, carnal. Yeah, okay. I guess we cool. For now. Cesar Villalpando. Carl Johnson. CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe. $1,000! Joehoe! Dat is mooi. Komt er geen toedoemdoemdoem? Komt het er niet? Oh, wat jammer. Nou. Dan hebben we alleen nog de missies van Ochi Loke. Maar dat ga ik vandaag niet doen. Dat gaan we gezellig morgen doen. Morgen gaan we gezellig een missie van Ochi Loke doen. Wat ik nu ga doen is gewoon even deze auto in mijn garage gooien. Omdat dit een auto is met hydraulics. En ik heb net gezien hoe duur die hydraulics zijn. Dus ik ga deze auto wel even mooi bewaren. €1500 voor een beetje hydraulics. Dat je auto een beetje kan gaan dansen. Dat is echt duur. Dus ik zal hem echt goed gaan bewaren. Nou ja. Dat bedoel ik niet echt dat ik mijn hele leven erop het spel ga zetten. Maar als ik de kans krijg om hem te bewaren, wil ik hem wel even bewaren. Oh, er staat mijn fiets ook nog. Oh, telefoon. Hey, who is this? What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón. ¿Qué onda? You seen Kendall? Yeah, she's a rapper. Amira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So, Yeah, I guess. We'll be going with this. Well, you want to make something? A little money? Does the Pope shit in the woods? I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing. You talking illegal street racing? Hell yeah! No hoopties, homes, just low riders. Nice ones. It gotta be nice if you don't get in, eh? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh? Oh. Oké, even kijken op de map. Was ik al bang voor. Nou, kijk eens. De volgende keer gaan we, wat voor mij een nachtmerrie wordt, maar voor jullie een en al leukigheid, we gaan racen. Met mijn lowrider. Maar ja, voor nu ga ik zeggen, kijk eens, doe een duimpje omhoog. Help je mij mee, help de kanaal mee. En abonneer als jullie nog niet zijn geabonneerd. En dan zeg ik, doei!